Joeksig, de podcast, wordt mij mogelijk gemaakt door venloverkoeld.nl, hertverwarmend met keultechniek, Xi Eyewear en Barbecue Valley, de wereld van barbecue. Het is 11 over 11. We beginnen met Joeksig, de podcast, deel 2. En Joeksig gaat het weer, want het gaat duks over vrouwen in de vastelovend en de Venlose vastelovend in het bijzonder. En we hebben 2 vrouwen van Jokers te gast. Loes Jamans. Ja, hallo. En Julia doen ze. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat fijn dat je dat ziet. Ja, dank je. Zeker. Tof. Vind je het spannend? Want het is ook pas eigenlijk de eerste echte aflevering van het seizoen. Dus geen moet de spits afbieden. Ja, nu wordt het nog wel even een beetje spannend. Nu dat ze dat zegt, dan wordt het wel een beetje spannend. Maar het moet leuk blijven, toch? Het wordt ook, denk ik, heel erg leuk. Loes, kan je eens vertellen wie zich bij Jokers terecht is gekomen? Ik ben bij Jokers terechtgekomen, dat is nu bijna 11 jaar geleden. Volgens mij begon mijn 11e seizoen in. Dus ook Joeksig. Ik ben begonnen, ik zit al heel lang in het vrijwilligersleven. En zo het op een gegeven moment Roel Bisschops me benaderd en vroeg of ik bij de Joekscommissie wil komen. En we hebben samen erover gesproken. En dat vond ik zo'n eer. Ik vond het zo tof. En waarom klopte er bij dikke de deur? Wat zag dat is een goede vraag. Dat moet ik misschien weer vragen. Nou, dat heb ik toch wel gezegd. Dat heb ik ook gevraagd toen. Na de Joekscommissie ga je altijd kijken van wat zijn mensen die echt bij de Joekscommissie passen. Die iets kunnen doen voor de Joekscommissie. Zij het dat ze bij de muziek iets doen. Zij het dat ze goed kunnen organiseren. Of dat ze gewoon heel creatief zijn. En ik deed heel veel vrijwilligerswerk in het artiestenboeken, het evenementen organiseren. En ik denk dat dat op een gegeven moment erin is geweest om met mij gaan tof te gaan zetten. En ja, ik luister wie tof is het als een beetje die zelf ook opgegroeid is bij Jokers en Jokers toekomst. Om dan zelf ook deel uit te mogen maken van zo'n toffe commissie. Ja. Dus ik hoef niet nog te denken, ik zei meteen ja. En de wieverste vrouw was zich toen in de Joekscommissie? De derde. Ja, Riet Scheurs zoet toen in. Kim Klein-Duivenstein en ikzelf. Ja. En je hebt er nu ook nog 3 in de commissie, hè? Ja. Riet is helaas gestopt. En Eve Karem is er veel teruggekomen. Nou, we hebben nog een commissie met veel meer vrouwen bij Jokers. Dat zeg ik bij jullie, hè? Is het bijna 50-50? Zo bijna wel, ja. Want ik dus, zit bij de AZ-commissie. We zitten denk ik inderdaad bijna 50-50 met vrouwen. Het valt nog mij, maar we zitten inderdaad met 4 of 6 vrouwen in de commissie, ja. Is dat ook zien groeien, dat aantal? Ja, ik ben er als derde vrouw voor mij bijgekomen. En daarna zijn er nog 2, 3 normig erbij gekomen. Dus ja, dat is wel groeien, ja. Is dat eens uitleggen waarom, want er zijn ook commissies waar geen vrouwen bij zitten binnen Jokers, waarom er bij de AZ dat er 4 of 6 zien? Dat is eigenlijk niet de goeie. Dat zou ik even niet durven zeggen waarom dat bij ons dan wel is en bij de rest niet. Bij gewoon over de Boerenbroelof. De begeleiding en alle evenementen boeten de Boerenbroelof. Maar waarom dat dan vrouwen trekt, dat zou ik niet durven te vragen. Dat is natuurlijk wel een leuk iets met de Boerenbroelof te maken te hebben. Is dat ook de reden dat ze er zelf bij is gekomen? Wanneer best er erbij gekomen? Dit is mijn 5e jaar. 6e jaar, zeg ik dan. 5e jaar. En ik ben er inderdaad bij gekomen met de Boerenbroelof. Waar mijn leukste, vond ik altijd het leukste evenement. Nog steeds. En om er nu aan deel te nemen, het mij te organiseren, ja, dat is wel tof. Dat is wel eigenlijk bijna een droom geweest om dat te doen. Wat we niet wisten toen we gingen uitnodigen, Harry, is dat ze ook samen in het boerencluster zitten. Wist je dat? Nee, maar misschien moest ik even uitleggen, wat is het boerencluster? Ja, dat is de volgende vraag. Wat is een cluster? Ja. Wat is een cluster? Ja, een cluster, dat is samen met mij een evenement organiseren. En er zit van elke commissie zit dan immers in het cluster het evenement trainde te maken en te houden. En inderdaad, we zitten in het boerenweekendcluster. Dat betekent dat we over het Boerenweekend? Een boerenweekend, gewoon. Een boerenweekend is in de boerenmoosbal en de receptie de boerenzondag. Daar ben ik voorzitter van en daar is tegen ook vanuit de Joeks inderdaad te leiden. En is het dan ook zo dat sticht vanuit het werk was bij de Joeks dus ook in dat cluster zo thuis? Ja, in principe is het de clusters zien ook bedoeld om de linkjes kort te houden. En dat neemt niet weg dat degene dan in het cluster zit ook echt alles moet alleen moet doen. Maar dan ga je wel met die acties, ga je ze terug naar die eigen commissie en dan ga je eens kijken of ik doe het alleen of dat is het dan met anderen uit die commissie samen.
En in mijn geval is het dan dat ik uit een clusteroverleg kom en denk, nou, dat is een tof artiest om te boeken. Nou, dan ga ik ermee in overleg, kijken of ze kunnen aanspraken maken. Volgens het draaiboek maken, dat soort zaken. Maar goed, mocht ik extra handjes nodig hebben, ja, dan kan ik altijd terugvallen natuurlijk bij mijn eigen collega's van de Joekscommissie. Het is nu laatst november. Kunt je iets zeggen over het Boerenmoesbal? De programmering? Ja, weet ik niet. Moet ik dat wel zeggen? Ik ben zoveel zetzaag. Nou, we hebben er een aanspraak over gemaakt dat we nou niet alles bekend zullen maken. Maar een beetje dus wel. Ben jij een geklatskump? Ben jij ingeklatskamp zeker? Nou, Die zien dat nou is niet heel mooi zien. Ja, ik denk dat we wat de bovenkamp kunnen we denk ik wel bekend maken. Of, ja. Nou, ik kan in ieder geval benoemen, denk ik wel, dat de band Linkenmik in de zaalstijd. Samen met de Hofkapel. Dus dat wordt sowieso Laatste keer ook, laatste seizoen. Laatste seizoen. Dus dat maakt het extra speciaal dat ze ook nog bij ons ergens in het programma komen en stonden. Ja, dat is gegarandeerd een feestje. Dus dat gaat wel goed komen. Is er een kaart gekocht, Harry? Nee, nog niet. Zien we wel een werk op nu. Nou, ik moet zeggen, sinds 11 zien ze dus in de verkoop. En er zien al meer dan 400 kaarten verkocht. Oeh, dus ik moet ook Ben echt snel. opgeschreven. Rap Ja, zien. heb zich ook Ja. kaart, hè? Nee, ik ga nu pas dat het er snel gaat. Dus ik Goed cadeau voor kerst. Ja, Zeker. leuk onder Dat een is boom. een cadeau. Ja. Ja. Zo. Zit Koop kost. via de webshop gewoon, hè? Iets reclame moeten we ook maken. Ja, nou ja, bij deze dan. Over reclame gesproken. Maar wat zitten die wie zit er spul stil? lekker? Oh, Ja, heerlijk. Waar zien die van? Ja. ik heb geen idee. Dat Dat is werd even geen zien die zin. stil. Leeuwlux. Oh, kijk. Ja, Ja. ik zou er Fijn, geen toets heerlijk. willen hebben. Ja. Ja. Leuk. We hebben dit ook afgevinkt. Ja. zo'n vink, hè? Dus, maar dat is eigenlijk zo'n turnoefening. Er moest een aantal verplichte nummers doen om überhaupt tot een goede score te komen. Nou, dat hebben we bij deze gedaan. Moet ook nog iets zeggen over de planten. Dus nee, want dat is in de podcast, maar we zien ook helemaal Hele mooie omringd door planten. Greuno. Hè? We Dus, zien nog bijna niet. Dat is Zitten in de jungle. ja. En vergeleken met de veurtje dat we opnemen, waren het gewoon. We hebben nu een moor die geverf is. We hebben een haan die toekijkt. We hebben een klok die mij tegen. Het is echt. Gewoon echt Gewoon wat gaaf. je per Ja, aflevering. Dat is ongelooflijk. ja. Onder de indruk. Ja, nou ja, goed. We hebben dit allemaal We zien er stil van. even benoemd. Is het lastig in een toch wel een beetje de boetestonder zal er nog kijken dat het toch een mannenvereniging is om daar als vrouw tussen te lopen? Of is het veld allemaal mee met mannenvereniging? Ik persoonlijk heb er eigenlijk niet zo last van. Nou, ik denk dat het is maar net wie ze er zelf in stijgt. En ik denk op het moment dat ze er zelf niet gewoon go with the flow en joek zich mee dus bij de terrein, mag het eigenlijk helemaal niks hoe dat ze nou een man of een vrouw is. En ik denk dat achter de schermen de vrouwen net zo groot aandeel hebben als de mannen. Het enige verschil zit er gewoon in dat van oudsher bij Joekes de mannen natuurlijk op de voorgrond stonden als ziende de Rot van 11, de Vors, een dreespan. Maar ja, dat deed niet van alle werkende leer achter de schermen. Dus ik heb er persoonlijk Nee, ik geen ben het enkele er last helemaal mee van. eens. Of, Nee, zeker niet. Nou, Nee, ja. als voorzitter, zelfs als er van een cluster, dan denk ik van ja, dit kan ook gewoon, het mag gewoon, de christen mogelijkheden. En nee, ik zie ook geen verschil. Zie mensen wel eens verrast staturen van wat vrouwen die ook echt wat te doen hebben in de vastelovend in zo'n dingen. Daar ben je nog verrast zien? Nee? Nee, ik heb het nog niet meegemaakt. Nee, ik Dus, kreeg wel vaker de vraag, is er wel zo'n dikke kragen? Of, maar die zegt nee, gelukkig niet. Maar nee. Gelukkig niet. Ja. Nou ja, niet iedereen ambieert dat ook. Nee. Hè? Dus ik denk dat er ook een groot verschil in zit. Uiteindelijk werd ze natuurlijk als vrouw zien als ze binnen Joekes een taakgeest uitvoeren. Dat zich niet in de positie komt van een Rood of een Vors of een Dreespan. Dus dat scheelt. En ik vind het fantastisch dat andere verenigingen dat wel hebben. Ik denk dat dat ook juist de charme is. Dat ze verschillende smaken hebben. En gang vooral bij de vereniging of als ik vind dat dat beter past. En, maar ja, ik ambieer dat ook verder niet, zo'n positie. Ik vind het wel lekker gedijen achter de schermen. Mijn ding Ja, doen. ik ben het er precies mee eens. Want dat is wel wat was echt in het bijzonder heel veel dus, achter die schermen. Want Ja. mensen die op evenementen komen, die zien de Joekscommissie eigenlijk nooit. Je hebt soms 2 man van de Joeks, Op de de bühne. buurmeesters die de microfoon wegrollen of er neerzetten. Want je organiseert evenementen, maar wie kreeg je die zelf mee? Meer dan als ze denkt. En ik heb er wel eens dakker ook met mensen over gehad. Stiekem vind ik het zelfs leuker om achter de schermen het werk te zien met het evenement, dan dat ik er echt zelf in de zaal tussen sta. En dat klinkt heel stom.
Want dan zou ze denken van de stijf zonder in zo'n kelder, dan is het foyer of achter het podium ergens. Maar toch kreeg ze alles mee, maar anders. En ik vind dat juist hartstikke tof. Ik vind het tof om te zien dat hetgeen wat zich hier maanden naar gewerkt is en dat er een ganse zaal uit de dag gaat voor iets wat zich georganiseerd is. En dat is voor mij echt het cadeautje, zeg maar, met dit vanavond. Dit is dat vanuit het Boerencluster natuurlijk ook. Je werkt er als collectief aan het ganse weekend. Wanneer is dan zo'n weekend voor dit geslaagd? Wanneer is het echt geslaagd? Nou, ik vind het al geslaagd als het rijboek en alles steeds. Dat is altijd een werk op zich. Maar nee, als het echt geslaagd is, als ik in de zaal sta en als ze eigenlijk een ontrouw zien getrouwd met de boerenmoosbal, dan ga ik altijd even in de zaal staan, dan ga ik altijd even kijken van wie gebeurt er dan allemaal als dat voorbij is. Zit er in de zaal weer terug netjes in. En als dan alles geslaagd is, dan is mijn avond al redelijk goed geslaagd. Want zit je dan de ganse avond in zo'n werkmodus of kent je ook al een beetje genieten tussendoor? Ja, ik kan wel redelijk geneten. Als dat ontrouw is. Dan gebeurt het inderdaad bij dich. Ik stond te lang aan op zo'n avond. En dat komt dus toch continu bezig bent van is tijdens het geluid wel goed. Dan komt de persoon wel goed op het podium. En is hij op die toer. En door best tijdens wel de ganse avond aan. Maar we hebben zo'n goed functionerend team. Iedereen weet precies wat er moet doen. En eigenlijk maakt het dat wel dat het steeds relaxter wordt. En iedereen weet zijn rol gewoon te pakken. Dus ik kan er steeds meer genieten. Maar er zijn zeker momenten er zien wel eens evenementen waar ik denk, nu moet ik echt even heel goed bij de les blijven. En wat gebeurt er dan? Dus je denkt van, nou moet ik echt Wat met mezelf nee, maar gebeurt? Wat is dan zo'n voorbeeld dat je denkt van, nou kon ik even ingrijpen of zo? Of, we hebben met de pronkzetting nog wel eens gehad dat bijvoorbeeld een dansgroep te laat is. En of een artiest niet hoort in de file of ze hebben een ander optreden en door zien ze niet op die weg om dan bij ons op het podium te komen. Ja, dan moesten ze gewoon ad hoc ingrijpen. Of ze stonden bij de verkeerde ingang en dat ze denken, waar blijven ze nou? En dan moesten ze echt door de Maaspot rennen. Dat heb ik zelf vast gedaan, maar ook heel veel andere jeugdleden met mij. Dan zien ze in één keer een paar mensen door de gangen rennen. En ook dat heeft wel weer wat. Want uiteindelijk fixen het wel. Mij ook onder andere... Op het moment zelf niet, kan ik me voorstellen. Maar als het dan lukt, dan is dat wel... Ja, dat geeft natuurlijk ook wel weer in de keek uiteraard. Als alles goed loopt... enorm een scheldenbestand. Nee, dat eigenlijk ook weer gaan niet. Sterker nog, we lachen er nou ook heel hard erom. Maar het is ook met hulp wie onder andere zo'n ontzettende kwalitatief goeie hofkapel die ook altijd dan in is voor een extra nummertje te spelen. Ja. En die hoeft ze maar een centje te geven en ze vullen de zaken op. En dat maakt als ze vrij flexibel kunnen opstellen. Maar dan moest wel echt al heel wat ruim handelen, ja. Want het is maar vastgelovend, maar het is natuurlijk ook wel bloot serieus. Absoluut. Ja, we proberen toch altijd wel die 9e, 10 en eigenlijk nog die 12 te scoren. Ja. En dat we ook wel eens in een vergadering zitten van, we hebben een dikke 9 gescoord. Ook dat is goed. Maar dan zitten we te bakkeleien nu voor een Lemke, wat misschien net niet goed op het podium gestaan is. En ik zeg, wat hebben we het eigenlijk over? Ja, dat is ook misschien wel een beetje een luxe positie tussen het over zo'n ding allemaal hebben. Zeker hoor. Natuurlijk zijn er ook zaken die veel groter zien. Ja, begrijp me niet verkeerd. Niks gaat perfect, maar we streven wel door het beste resultaat. Ja, en dan moest ik kritisch zien. En daar stonden we wel voor. Ja. Wie kritisch is de Z-commissie? Ja, ook best kritisch. Ja, ja het waagt tot de puntjes toe. Maar toch ook, wat er weer gezag, het werd altijd goed opgelost. En daar is natuurlijk van tevoren een draaiboek maken ze met z'n allen. Lup ze door met z'n allen. En de commissie is er wel op voorbereid van, dit kan er gebeuren. Zo en zo moeten we het oplossen. Ja, daar is het toch altijd wel op voorbereid op dat soort dingen. En ja, het zijn altijd paniekmomentjes als er iets gebeurt. Maar dat lost iedereen altijd goed op. En, wat herinnert zich nog als een paniekmomentje? Dus van, dat was wel even... Nou, niet per se een paniekmomentje. Kijk, ik ben natuurlijk pas 2 jaar voorzitter van het boerenweekend. Maar het is een klein dingetje dat iedereen via de verkeerde ingang naar binnen komt. In plaats van de achteringang bij de artiesten. Ja, dan denk ik van oké, kom de goede ingang in plaats van dan krijg je wel een beetje paniek. Dan lopen ze door de ganse zaal en dan is het misschien wat minder handig, maar toch wordt het allemaal goed opgelost met de commissie samen. Iedereen weet wie er moet handelen.
Ja, dat gebeurt altijd wel goed. Ja. Ja, het mooie is, de mensen zelf hebben het gaan in de gaten, Nee, precies, denk ik. ja, Dus dat- het, Maar dat is ook een ding van. ja, Dat is ja, echt- nee, Daar ja. weet ik dan niks van. Want Nou. ook net wat Stichtse is. Ik denk, is me wel eens opgevallen dat er iemand niet kwam. Ja, dan, dus juist de Hofkebouw is een leedspelen. Maar dat zal lang niet altijd in mijn gaten vullen zien. Maar de mensen in de zaal merken dat. Ik heb er nog nooit iets van gemerkt. Dat er iets programma-technisch niet loopt. dat is En natuurlijk dat is ook dus net het fijne. hetgeen wat ze, Ja. dat ze het Ja. goed moesten oppakken. En het, wie rennen dan, dat is misschien even een insight dingetje. Wie werd tevoors nou dat er iets veranderde in het programma? Wie werken dan met veeltjes? Dat klinkt echt lekker old-fashioned. Ja. Maar dan werd er echt op een veeltje afgeschreven, een extra nummer Hofkapel. En dan werd hij precies voor zijn presentatie wat hij moet doen. En dat is hoe je het gemiddag wel een keer met een veeltje naar boven Een veeltje. gerend. Ja. Artiesten nog in de file. Goed luck. Of dat er was inderdaad het extra dus. iets beneukt moet weer Ja. of zo op het podium. Dat er inderdaad dan zo kwadukker ervoor sloopt met een veeltje in de hand. Van, oh ja, aan het podium even kijken naar het veeltje van wat moet ik ook weer extra zeggen. Ja. Ja. Dus iedere keer als we de Vos met een veeltje zien lopen, dan weten we dat Loes gebeurt door de er noten iets. zal rent. Daar Ja, gebeurt Loes er iets. of een collega. Ja. Ja. Was wel nog goed kennen krabbelen natuurlijk. Moet wel leesbaar zien. Dat weet, ik heb ook vind dat veld zit. Nou, het moet geen naadveeltjes Ja, zijn. ja, Dan dat wil wil je ik zien. Net na het, ja. dan wil je nog wat zo. Ja, maar dus, ik vind het wel leuk om te huren, want het is natuurlijk, wat ik zeg, het publiek of mensen die op dat evenement zelf stonden, die merken het helemaal niet. Maar het is altijd gewoon duur dat er dus achter die schermen echt een hele hoop mensen bezig zien. Soms met een beetje stress en soms ga je het wat geleidelijker en wat lekkerder. Maar dan wordt het wel keihard gewerkt achter die schermen. Zeker, Ja. zeker. En niet alleen weer, ja, dat zien alle commissies die er aan het werk zien natuurlijk. Kijk, we zien er een onderdeel van, maar de duizend het wel met z'n allen. De man Ja, zei dat is hoe wel- de vrijwilligers de kurk zien. Kerkske. Kurk. Ja. Ja, waar staat? De Vos. Ja, dat weet ik. Ja. Ja, dat is net Maar het, dat wisten we al. Inclusief vloeiende uitsproken. Ja. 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 Ja, maar dat is natuurlijk wel, hè. Ik kom mezelf misschien heel erg op de borst kloppen, maar wie geeft door de Maaspont rent op zo'n boerenmoesbal, om even een voorbeeld te nemen. Dat is wel om te zorgen dat de mensen wie Harry en Mick die in de zaal stonden, er niks van meekregen. Ja, eens. En goed, hoe dintelijk is staat natuurlijk ook. De stijgt staan niet bij stil, hè? Het Nee. is op het moment dat ze zo'n gesprek hebben als dit, denken ze, oh ja, inderdaad, men heeft het niet in de gaten. En dat moet ook. Men moet vooral lekker onbezorgd dat pilsje kinderen drinken en meedijnen met de vastelovend muziek. En opgewonden in de toemel. En de rest, laat het maar gewoon over aan de mensen die er achter schermen Dus ook, eigenlijk nemen ze de gaten dat achter deze podcast ook gewoon mensen heel veel met mensen. kabels Ja. en trekken zien en zorgen dat alles technisch En we lukt. even pas een 5 minuten voor aanvang Ja, van de podcast precies. Het is binnenkomen. eigenlijk is een iedere commissie werkt dat zie je eigenlijk een beetje. Hè? Dat is werkbeeld en dat is luxe peert. Ja. Ja, mensen op de veur geworden, mensen aan de achtergrond. Ja. Ja. Jullie, kun je eens uitleggen, die AZ-commissie, dat is iets heel mysterieus. Je hebt een lemkescontrole. Oeh. Of mag er niks over gezag weren? Ja, dat is wel lastig, maar daar mag wel iets over gezag weer. Ja. Dat is inderdaad Controleert van jij vroeger- lemkes? Ja, vroeger deden ze dat wel. Vroeger werd altijd in de Maaspoort, moest AZ de lampjes ophangen. En sorry als ik het verkeerd zeg, want ik ben er zelf nooit bij geweest, want zo oud ben ik nog niet. Maar moest inderdaad de AZ-commissie zelfstandig de lampjes ophangen. En moest inderdaad ook lampje voor lampje moesten ze allemaal gecontroleerd worden. En als er een idee, ja, dan moest het vervangen weer. Dus elke avond voor een boermoosbal moesten ze dus de lampjes controleren. Maar nou heeft dat natuurlijk niet meer. Bestaat de avond wel nog, net een iets andere avond dan Is dat dan voor nog een steeds de boermoosbal. avond of voor? Nee, het is niet de avond of uur. Nee, zeker niet. Het is een andere avond geworden. Maar dan gaan we wel altijd met een lampje, moeten we onderweg zien, ergens hier. En wat het dan is... Ik heb een beetje idee van Sint-Albert. Dus Ja. Geen idee, joh. Maar Bijna wel, ja. En wat het dan is, dat wordt elk jaar anders. Dat is elk jaar anders. Maar het is altijd wel een hele gezellige avond. Want ook Die dat met is de natuurlijk, commissie er wordt hebben. hard gewerkt binnen commissies, maar er is ook ruimte voor vertier. Dat is ook de Uiteraard, Joeksovend is zeker. volgens mij een van de meest legendarische commissieovenden die Joeks. Ja, Fris daar is veel Vruchtenavond. verhalen Ja. over. Ook Ja, lekker ja. kort op de vaste loven, dat ze er ook fris en fruitig in geest. ontzettend fijn, de vrijdag. Ja, Heb je dat op de vrijdag? Nee, we hebben hem donderdagavond. Oh. En iedereen die niet bij ons in de commissie komt, wil ook echt graag op vrijdags vrij te pakken. Want het is zichzelf echt geen plezier als ze dan nog moest gaan werken. Of de school moest, maar meestal werken. Ja, dat is een goede avond. Ook ja. hard werken. Ontzettend hard werken. En Alleen op een al hele op de andere wies. wies. Ja, dat is alvast de voorbereiding voor de vastelovend, zeg maar. Ja, dat kan ik ook echt niet te veel over zeggen.
Dat wie hebben nog ze bij de Joek, steeds bij de Joek, zeggen we dan. wie nog bij de Prinsengarden zit, waar ze het echt bijna ellebogenwerk weer dat in donderdag mee mogen. Ja. Even naar de Joekzorven te gaan. Maar als het goed is, mocht je dan ook de Noord niks vertellen wat er allemaal nee, gebeurd is. daarom hadden we het ook op dit Ja. Dus dat hadden we Oh, een ja, groot we hebben mysterie. Een mooi gesprek is dit. Ja. Dat is Ja, eigenlijk ze de weten Joekzorven wat, weten hè? niks en Nee, de nee. Wij weten niks. Lembesbollen precies. weten er ook niks van. Nee. Ja. Nee, dat klopt. Ja. Ja, dus ik Hebben we krijg iets van de PNP, want we we niet weten dan vertellen. ook iets. Ja, maar dat kunnen we zo Nee. überhaupt niet verantwoorden. Dat is Dat is helaas. Een andere helaas. podcast. Ja, misschien ooit. Als ze ooit stoppen voor 44 jaar. Maar er is er ook nog behalve die commissie, nog een mooie achter de schermen ceremonie of Oh ja, zeker. iets. Ja, nou, nog een ding was moest doen als ze bij de Joeks komt, is echt een liefhebber zien van Jägermeister. Dat is, en wie dat ontstaan is, USB het weet ik, echt geen idee. Maar dat is ons Drenkske. Dus iedere evenement starten we met een rondje Jägermeister. En degene die het niet zo lekker vindt, ja, dan is het toch pech, want dan zal ze toch mee moeten drinken. Ja. De Liers Het denk is- ik ook drinken dan, toch? Ik denk het ook. En als ze het niet lekker vindt, dan moest ze maar doen alsof. Dan moest hem wel dat zei- Dan Ja. zien we Ja. nog steeds een paar bij ons die er nog een beetje vies bekijken. Onze voorzitter bijvoorbeeld. Kinderen zie gezichtsprek boek delen. Maar het huurt er wel bij. Iedereen is wel echt meteen, als stonden ze op het podium dingen veel te bereiden, of stonden we ergens anders dingen veel te bereiden. Het gaat in de groepsapp, de Jegerstijd kloor. En dan komt iedereen even bij. Er werd een jegertje gedronken en dan proost op een goed verloop van En wist ik het dat ook event. Gele besteedt? Ja, is die- lekker. Jägermeister. Ja, die hebben we van de week gehad. Nee, niet doen. Nee? Er was, ik mocht de liedjes over het mocht ik wat meedoen. Toen mocht ik met de Joeks Jägermeister. Ik, oh lekker man. Er kwam een of andere geel drinkske. Ja. Dat was echt niet. Ja, nou Ach, sommigen gelukkig. vinden hem heel lekker. Oh, oké. Maar ik had hem liever bij de originele. ja. Ja. Ik ben er Dus. niet van gehuurd. Nee? Ik Ja. ook niet. Nou, misschien ook wel prima. Nou, dus, We hoeven hem niet te proberen. Maar al Dus. de zoe. Ja, dus, Hey, we hebben ze al een beetje over gezegd. Wie kijkt zo wel eens naar die discussies als er weer zoiets gezegd van ja, misschien moeten vrouwen wat meer in de vastelovend. Wie kijkt je er tegenaan? Ja. Zo'n discussies. ik vind het... ik vind het prima dat die discussies er zijn. Ik denk dat het goed is dat er discussies gevoerd werden. Maar moet het allemaal ook met een kurken zout nemen. En ik vind het goed dat zo'n gesprekken plaatsvinden. Ik vind nog steeds even dat een vereniging... Ik denk dat Jokers ook zo goed als verenigingstijd door de tradities die er zijn. En natuurlijk, niet alle tradities zien voor het ganse voor altijd bezworen, maar soms wordt ze een beetje tweaken. Maar dat ze als vrouw ziende gaan het racepan of in het racepan zou kunnen komen. Ja, wat ik er straks Ja. al zei, ik heb daar geen last van. En als ik er wel last van heb, dan hebben ze andere verenigingen die dat wel Ja, mee ja. dragen. Ja. En dat zien ook ontzettende kwanten Joekse verenigingen. En die helden andere regels of tradities op nou. Toen vooral was het dicht goed bij veel. En toen gang ik bij de vereniging was het dicht vindt dat ze best pas. En lot verder gewoon eerder in zijn weerde. Ik denk dat altijd, ik vind het altijd een beetje discussies goed, maar lot het wel respectvol en ja. Ik denk dat ze het heel mooi verwoordt. Ze zien inderdaad bij Jokers zien er gewoon bepaalde tradities. Ja, dan moest ze gewoon niet aankomen binnen Jokers. En wil ze eraan komen, is ook weer iets anders. Maar ja, ik denk dat ik er precies hetzelfde in sta. Dus niet dat ze door... de moest niet ervan uitgaan dat ze prinses was bij Jokers. Zeker niet. Dan moest ze inderdaad naar een andere vereniging gaan kijken. Dus, ja, ik snap hem wel. En waarom zou, als ze nou een vrouw, meisje is, en ik van, misschien is dat wel wat voor mij de zetcommissie. Waarom zou ze dat, waarom is dat een goed idee? Waarom moest ze zich aanmelden? Waarom moest ze zich Nee, aanmelden? waarom zou ze zich moeten Waarom? aanmelden? Ik dacht al. Nou, er moest vooral affiniteit hebben met boerenmoosbal. Het boerenmoosbal of Boerenboelof. boerenbroelof, inderdaad. De dag, de dinsdag. Maar ook alle evenementen erneven. Daar moest ze echt affiniteit mee hebben. En als ze dat dan niet heeft, dan zei je van dan kom niet bij de AZ. Want nee, iedereen is natuurlijk welkom, zeker. En dan maar- moest ook willen werken En natuurlijk. moest lempjes Ja. kunnen verdrijven. Lampjes is zeker belangrijk, ja. lampjes draaien. Maar nee, dus vooral heel veel plezier hebben in het organiseren van met een clubje. Ja. Dat is nu alleen. Ik denk dat dat het vooral het belangrijkste is. En de boerenbroelof. Daar moet het in hert zitten. En dan dezelfde vraag, en dan in plaats van AZ Joeks.
Waarom dat ze bij de Joeks Ja? zo te komen? Ja, we zien gewoon jullie Joekse commissie. Heel veel de hand liggend. Nee, ik denk dat ze bij de Joekse commissie, dan moest het echt wel leuk vinden. We zien een commissie die altijd inderdaad alleen maar het werk is met een evenement. We proberen wel zodanig een rekening te houden met een eerder zit ik wil een keer naar het hofbal. Dan moesten ze de ruimte kunnen hebben om naar het hofbal te kennen. Of een ander evenement. Maar dan moest ik er wel de degen van bewust zien. De Joekse commissie werkt, die is een evenement. En dat... als ze dat niet erg vindt en dan vindt ze het leuk om te organiseren, dan vindt ze het leuk met artiesten en de Lus Jägermeister. En soms misschien zelfs geel, hè? Ja. Ja, dat zal ik niet. Dat vind ik geen ijs. Dat hoeft niet. Vooral die originele. Dan kunnen ze aardig in de buurt, denk ik. Ja. En goed, uiteindelijk is het wel, wie kijken wel heel erg naar waar hebben de mensen voor nodig. Daar is geen 10 presentatoren nodig. Daar is ook geen 10 mensen voor de regie nodig. Nou ja, zo moet het natuurlijk wel een goede verdeling zijn. Ja, die moet goed gebalanceerd ja, zien. Precies. En dat is het nou, hè? Ja, exact. Ja, absoluut. We zien voltallig nou, ja. Ja. Lekker man. Ja, we hebben nog wel wat stagiaires die laten meelopen. Dat Stagiaires? klinkt heel stom, stagiaires. Nou, hoe zoeken de toekomst? Zien er wat mensen die het ook geen willen doorstruimen. En ja, ook dat vinden we natuurlijk heel erg belangrijk. Nu is dat nog wel een beetje het gaat wat groeit. Dus stoppen bij Joekes toekomst en echt al bij Joekes in de commissie komen. Dus we hebben nu toevallig mensen die we kunnen benaderen om mee te draaien en mee te kijken en zo een beetje meer gevuld te krijgen wat het is om bij de Joekescommissie bijvoorbeeld. Zoals ze natuurlijk ook weer, mochten ze zichzelf al alsnog achten om de stap te maken. Ja, soms hebben ze gewoon net even die extra eindjes nodig. Net even de extra eindjes die even een artiest begeleiden. En dan vind ik het mooi dat ze het gewoon binnen eigen vereniging kunnen houden. Ja. Gelukkig. Ja, zeker. Ja. En dat geldt voor de natuurlijk ook. Zeker. Ook een goed gebalanceerd team zien. Ja. Kijk, wij doen niet natuurlijk alleen de boerenbroelof, maar ook neventaken zoals de kaartverkoop, de kaartcontrole, dat soort dingen. Dus wij zien ook wel binnen de evenementen ook wel aan het werk. Minder natuurlijk als de Joeks. Maar dit moet wel goed verdeeld weer in de commissie weer wat duiden ook. Maar het is toch ook een beetje bij als ze werken lid van Joekes wetsen dat ze als mensen feestvieren zien, dan moet er gewerkt weer. Dus dat is natuurlijk ook wel iets wat ze zich bewust moet zien als ze zich al aanmeldt. Ja. Zeker. Ja. Ik denk dat per commissie is natuurlijk gewoon een andere invulling in een evenement. Sommigen zitten meer aan de voorkant met een opbouw bijvoorbeeld of het aanleveren van spullen. En een ander is, wie je met de PNP natuurlijk ook hebt, die een film zien, die is een evenement. Anderen zien we met een presentatie bezig. Ik denk dat het verschilt zich, denk ik, de woorden per commissie. Maar ja, het is natuurlijk een evenementenvereniging. Dus ja, dan moesten er wel bedag op zien dat ze door moest werken. Ja. Maar wel leuk werk. Superleuk. Ja, Altijd is wel de leukste evenementen van de door natuurlijk. En wat iedereen is altijd vrolijk, hè? Iedereen heeft er zin in. De gezelligheid van de mensen die ook of met boerenploeten is, of ze komen bij een hofbal met het schoonste kletje en een smoking aan, of het is ook dan ook wel heel erg leuk trouwens als je de hofballes achteraf loopt ze rond. En dan zien ze alle vrouwen nog een oor de heksgezoek doen. En dan de sneakers aan te doen. Dat is natuurlijk ook een beetje van achter de schermen beelden. Nee. Maar ja, dat duurt er ook weer. Maar dat is natuurlijk heel kwant om te zien. Iedereen heeft goede zin. En dat duizend het ook veel. Wie tof staat. En op een beetje mazzel. Gewoon ze met hele goede zin ook weer de deur uit. En dan kan er wel eens immers door verkeerde deur naar binnen komen. Ja, kleinigheid zou je altijd. Zit even opgesloten op de wc, maar ja, goed. Dat mag eigenlijk ook wel leuk. Blief vastgelovend. Blief vastgeloven. En het zien een paar uur later zien alweer hele leuke verhalen om te vertellen. Ja, zeker. Ja, precies. Zeker. Dan is het vooral elkaar uitlachen wie zoiets dan geworden is. Zo gesnoem rennen, ja. Is er nog iets wat je tegen de mensen die nou in de auto, in de trein, op het veer stonden, Of een wilt bad. zeggen? Of een bad zitten? Veel een bad geluisterd. Oh, echt? Podcast, Ja. ja. Ik heb meteen beeld. Ja, ik ook. Wauw. Al zo. Nee, niet per se mensen doen een bad. Maar gewoon mensen die lustig gezien. Ja, dat. Moet er nog iets tegen zeggen? Nee, het feit dat ze boerenmoesbalkaarten moeten kopen. Dat sowieso. Ze zien nu al vanaf 11 te koop, snel in de verkoop, zo gewoon snel de route. Dus. Ik hoop gewoon dat de vastelovenschool geen link dat er dagen blijft bestaan en jaren blijft bestaan. En dat de vastelovensliedjes nog heel lang mogen blijven klinken. En dat we nog altijd ontzettend veel lol en plezier gaan beleven van al die evenementen die ook is organiseerd. En we zien gewoon een super mooie vereniging. Dus, en ook door vind ik echt een compliment aan iedereen.
En ik hoop dat dat nog heel veel jaren mee gedaan. Ja. En als je zegt van, nou, ik zou het ook wel tof vinden om een keer veel vastelovenddiensten te doen. En bij Jokers. Nou, laat horen. Ik weet niet zo oorzaken de melding, niet maar dat GVP en P. Gewoon al heel reageren. Ja. Allemaal op de podcast? Ja, oké, tof. Ja, Gewoon, reageer. in de comments. Ja, in de comments. Ja. Slide Ik heb dat in de helemaal DM's. goed. Ja, Ja, dat. er is niks op aan te merken ook. En dan heb ik zo'n hele mooie muts op. Ja, dat is nog een discussie. Oeh. Ja, Joek zit nooit de muts Joek op, zit toch? nooit de muts op. Dat is al... Nee, ja, nooit de nee, muts Zeg, op. is dat niet bij de van de podcast eigenlijk? Of niet? Ja, Dat was de laatste poef van dat ding. Ja. nou, kwant. Nou, ja, nee, dat klopt. Ja. Bij de Joeks hebben dat jarenlang niet gedaan. Ook omdat het niet handig is, ook voor buurtmeesters, met het bukken en het was even de heer zitten En het lopen. rennen tot in gang. De rennen tot in gang en Hij die, zit gewoon dynamisch, vast. hè. en die jeugd van de Maaspoort zien er niet op gemak op die mutsen. Dus dat hebben we al, nu dat we langsband wel die mutsen op en doen zien. Ja, ik heb aardig op het kopje gehad, want dan blies ze weer ruiken met de punt achter een merken of een deur. Ja, we moeten er toch aan geluiven, ja. Dus we hebben ook de mutsen. Is het echt een motte, ja? Nou, motten. Ja, goed. Het is de buurtvoedselvereniging gevraagd dat we allemaal zelfs gekleed zien. En Ja. dan huurt die muts dus bij. En dat is gewoon niet een kwestie van dat we het persen niet woelen. Maar het is ook zo ontstaan. Er was aan het werken en dan was dat niet handig. Nee. Dat eigenlijk Ik kan me meer. daar ook wel iets bij voorstellen. Ik ook. En ik denk als op de voorgrondstijs, als het podium is of andere protocolaire zaken, dan is dat voor het oog natuurlijk super chic. Maar als ze achter schermen het werken is het gewoon niet altijd even handig. Ja, kijk, wij zien natuurlijk het eerste punt wat iedereen ziet als ze binnenkomt. Dus dan is het ook wel Ja. de muts op. Dan Ja, dat is echt wel- best Dat is ook wel meteen een herkenbaar. herkenningspunt, ja. En inderdaad, voor Joeks is dat natuurlijk wat anders. Je zit alleen maar rond te rennen eronder. En vooral die buurtmeesters, die moeten juist niet opvallen. Dus, en dan is Nee, een muts... Nou, ze blenden in tussen de rood Ja. en de ceremoniemeester. Hè. En kijk, aan veel de artiesten, ja goed, we kunnen niks dan meestal onder. En inmiddels weten de artiesten ons wel te vinden. Dus, maar goed, het huurt erbij en dus weer ook. En die muts passeert erin. Zo, Oh, weer zo zo. die Ja, diepte in. Nou, in één keer vult ik hem op. Ik denk, goeie hem nog gewoon in. Dat ben ik verrek. Muts pas Dat is goed, man. Die moet ik ook een hele goeie met die witte loten dan. Vind ik ook. Vastelovend, het is al een hartstikke mooi evenement. En het blieft bestond ook vooral mede dankzij och inzetten van alle van collega's. alle collega's. Ik vond het super. Ik ook, ik vond het echt Ja. leuk. Ja, Fijn dat je zeker. er was, Ja. superleuk. Dank je, dat we zien hoe het genoeg. Ja. Ja. Als Top. je dit nou echt leuk vindt, moet je gewoon nog een keer komen. Ja. Iets verder Denk op een gewoon een seizoen. ander onderwerp. Ja, en dan nee, vind ik niet prima. erg, Dat is ja. hartstikke Ik goed. wil best Wel, doen maar- alsof ik de prinsengaten zet. Ja. Ja, dan, Dan doe ik alsof ik weer bij de Joeks zit. Dus. Oh, dat is leuk. Nou, dan misschien dit seizoen nog een ander seizoen 3. In We ieder zien geval wel. schoenen vastelovend. Ook zo, dank je. Hetzelfde.